de Münstergeleen wil ik jullie allemaal hartelijk danken dat u vandaag met zo'n grote gebaar hier naar Geleen zijn gekomen om samen ons oorlogskoor hier in deze Zangersmiddag te verzorgen. Ik wil speciaal woord van dank tot de secretaris van de Geleen richten voor de wijze waarop hij zoveel jaren deze Zangersmiddag heeft georganiseerd. En hij heeft aan het begin van deze bijeenkomst laten weten en heeft dat gevraagd tot de vergadering gezegd. Ik moet een keer gaan stoppen. Ik vind het jammer omdat een beetje er maar neerleggen, want ik kon altijd op jouw steun rekenen. Zo zijn we hartelijk. Dames en heren, wil ik ook even bedanken onze Francine. Francine is de president van de Jongeren. En zij heeft deze organisatie, ja, namens ons allen goed verzorgd. Francine, bedankt. En ik hoop dat u nog meer zangers vandaag applaus kan doen. En dan wil ik van ook nog iets van zeggen, maar we moeten dadelijk niet weglopen, want we zingen zeer zeker gezamenlijk nog het begin. Dat doen we zo meteen, de Limburgse volkslied. Ik wil graag Francine heel hartelijk bedanken voor het vele werk dat ze dus heeft gedaan. Om nog een keer van de zaal moeten switchen, omdat de ene zaal niet paste. En dan wordt het hele programma even overhoop geschoffeld. Maar ze heeft zich prima eruit gered. En hartelijk bedankt daarvoor. En de volgende keer dan doen we weer een beroep op jou. Dan wens ik u allemaal het allerbeste en een hele goede terugreis naar huis toe. We zullen elkaar ongetwijfeld nog wel zien op de een of andere zangersdag, maar dan zit ik niet meer in dit baantje. Van de ene kant jammer, van de andere kant krijg ik weer een heleboel vrije tijd. Vergeet het maar. Maar tot ziens in elk geval.